Jerom van Tijnthof van Vlaams Brabant is een bruinschimmel hengstveulen geboren op 16 april 2021. Jerom is een van de laatste veulens van Gamin van de Lindenhof die tweemaal nationaal kampioen hengst met afstammelingen werd. De moeder is Sintje van Vlaken, een dochter van Buffalo van Luchteren. De fokkers zijn de gebroeders Krijnen uit Steenokkerzeel. Jerome van Tijndhoff van Vlaams Brabant is a bay colt born at April 16th. Jerome is one of the last foals by Hemin van de Lindenhof, who twice became national champion stallion with offspring. The dam is Sintje van Vlake, a daughter of Buffalo van Luchteren. The breeders are family Kreunen from Steenokkerzeel.